It's Oonk time. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag. We hebben twee mooie onderwerpen. We beginnen zo meteen met Mitch Seerde en Bram Naus. Zij zijn van Mind Emotion en hebben een theatervoorstelling 6 en 7 november in de AC. En die gaat over een terugblik op 30 jaar evolutie. En vervolgens gaan we praten met Miron. Zij gaat praten over haar zoon Kelvin. Die heeft namelijk long covid. Zij vertelt hoe zijn leven eruit ziet. En over een actie die gestart is om geld in te zamelen voor de behandeling of genezing van deze verschrikkelijke ziekte. Welkom bij Midden-Limburg op zondag. Een tijd geleden was hij al bij ons te gast, Mitch Seerde. En hoe mooi is het dat hij nu weer hier is, want hij is samen met anderen begonnen Mind Emotion. Welkom Mitch. Dankjewel. Wat is Mind Emotion? Ja, dat is een concept die we een paar jaar geleden hebben opgestart. Wij maken voornamelijk filmproducties en sinds dit jaar zijn we eigenlijk gestart met een theatervoorstelling. En niet zomaar een theatervoorstelling. Niet zomaar een theatervoorstelling. Ja, je maakt het jezelf meteen heel lastig. Heel bijzonder. Vertel, wat gaan we doen? Wij gaan beginnen met 30 jaar evolutie. Ja. Dat betekent eigenlijk, wij willen het publiek meenemen 30 jaar terug in de tijd. Dus we gaan terug naar 1995. En ik ga samen met mijn goede vriend, wil ik eigenlijk het pad doorlopen naar 2025. Dit jaar gaan we hem ook uitvoeren, dus dat is ook echt perfect 30 jaar. Waarin we eigenlijk de hoogtepunten als ook de dieptepunten aan veranderingen, aan gedrag, techniek, noem het maar op, eigenlijk gaan belichten in het theater. Om mensen een beetje aan het denken te zetten, maar voornamelijk ook mensen op een humoristische wijze te laten zien wat er is veranderd. Maar ook af en toe met een traantje, want we willen natuurlijk, het is niet natuurlijk allemaal alleen maar perfect gegaan of leuk geweest wat er is veranderd. Wat bijzonder is, want hoe oud ben jij? 24. 24. 30 jaar geleden was je er nog niet. Dus dat is van verhalen. En de eerste 10 jaar maak je het natuurlijk door een kinderbril mee. Ja. Hoe heb je al die informatie vergaard om deze voorstelling tot stand te brengen? Ja, ik durf het bijna niet te zeggen. Alleen, ik kan me nog heel goed herinneren hoe het vroeger ging. Als ik nu ga terugkijken naar toen ik echt jong was, hadden we videobanden in de kast liggen. Hadden we nog cd's, dvd's, hadden we oude telefoons, hadden we nog een heel oude netwerkverbinding, traag internet. Het zijn echt wel dingen die opgeslagen zijn. En samen zijn we met een klein team, Ezra Tissen, Bram Naus, Loekie Langenberg. En wij hebben ook heel veel wijsheid, dus we proberen ook dat mee te nemen in hoe gaan we de show zo opvullen dat iedereen zich erin herkent. Want dat was voor ons het uitgangspunt van de show. Kijk, het schrijven is al een ding, maar hoe ga je het dan ook echt in een show voeren, zeg maar, dat het levendig is, dat het niet saai wordt, noem maar op. Ja. En hoe gaan jullie dat dan doen? Ja, nou, we hebben het echt heel groot uitgezet, om het maar even kort te houden. We zijn begonnen, we gaan echt een hele hoe zeg je dat? Expose van maken. Dus mensen gaan binnenkomen, gaan echt voor een fotowand kunnen staan over de geschiedenis wat wij de afgelopen jaren hebben gedaan. We gaan het spelen in het AC Theater in Roermond. De keuze is ook gevallen op het AC Theater omdat AC Theater eigenlijk zelf ook een hele grote, rijke geschiedenis heeft. En wat matcht nou niet beter dan 30 jaar evolutie in een nostalgisch eigenlijk fabriek. En dat is in ons geval AC Theater. En we willen dat mensen binnenkomen, ze gaan voor een fotowand kunnen staan om foto's te maken. Er zal een stukje nostalgie terug te zien zijn. We hebben merchandise wat er zal rondlopen. En we hebben ook nog verrassingen op onze shows. We zullen programmaboekjes uitdelen aan iedereen die komt kijken. Dus er komt heel veel op af straks om echt een ware show te brengen van 30 jaar evolutie. Zijn er ook schermen bij? Is het digitaal of is het puur wat jullie spelen? Wat kunnen we ons daarbij voorstellen? Nou, als je binnenkomt is er sowieso een showreel van ons te zien. Wat wij in de afgelopen 5, 6 jaar hebben opgebouwd. Tijdens de show zelf zal het een mix zijn tussen spel en acteren en tussen af en toe beeld. Want we krijgen natuurlijk niet alles in het theater voor elkaar, maar daardoor is juist het scherm en een beamer eigenlijk heel interessant. Omdat je dan net veel meer mogelijkheden hebt om net dat extraatje toe te voegen. Ja. En daar komt ook heel veel muziek en geluid, ook nog. Fantastisch, ja, herkenbare muziek natuurlijk van 30 jaar. Ja. Ik voel aan jou de passie, ik voel de bevlogenheid, het enthousiasme. Waar komt het vandaan?
Goh, ik denk, 8 jaar geleden zat ik zelf op een toneelvereniging en dat ben ik gestart en toen heb ik Bram Naus leren kennen. En vanuit daar zijn we eigenlijk eerst filmproducties gaan maken, zijn we allemaal kleinschalig begonnen. Maar elke keer gingen we een stapje extra. Maar nu staan we al 7 jaar niet meer samen op dat podium, omdat we natuurlijk allebei onze eigen weg zijn ingegaan. En we vonden het eigenlijk wel weer na 7 jaar wel weer eens hoog tijd om weer eens een keer terug te komen. Maar dan wouden we het wel groot uitpakken. En daarom is eigenlijk het idee ontstaan om het theater in te gaan. En als we gaan kijken naar de actualiteit in de wereld, dan zien we dat nostalgie nu op dit ogenblik en wat eigenlijk nu speelt, heel erg belangrijk is in de samenleving. En dat bracht ons heel snel in een tijdvormige theatershow. Jullie hadden ook heel snel het idee samen voor wat het ging worden. Jawel, ja. Klikte weer meteen, Ja, dat klopt. als vanouds. Nou, dan wordt het hoog tijd dat we hem ook even aan het woord laten. Absoluut. Ik wens je nou alvast heel veel succes. Dankjewel. Welkom Bram. Hi. Ja, eindelijk gaan we jou ook ontmoeten en eens even kennis maken. Wie is Bram? Nou, ik ben Bram, ben 27 jaar. Ik speel heel graag toneel. Dat doe ik ook al iets van 16, 17 jaar bij mijn eigen toneelvereniging bij mij in het dorp. Bij een andere vereniging heb ik ook heel even gezeten. Daar heb ik Mitch leren kennen. En daar, ik doe het nog steeds met heel veel passie. En toen dat Mitch zei, zullen we eens een keer wat anders doen dan een film? Zullen we een keertje een theater of een toneelstuk spelen? Zei ik meteen, ja, meteen doen. Dat past bij jou. Vind ik helemaal leuk. Ja, helemaal leuk. Wat onderscheidt jullie van anderen? Sowieso dat we hebben meer interactie met het publiek. Dus dat gaan we sowieso hebben. Hoe doe je dat dan? Wij betrekken het publiek meer met, zeg maar, alsof ze in het spel gaan zitten. Mooi. Wij zijn bijvoorbeeld een keertje ergens bezig en opeens zien we iets in het publiek. Huh? Wat is dat? Maar dat zat niet in 1996 of 1995. En zo iedereen kunnen we... kijkt elkaar natuurlijk aan, waar hebben ze het over? Ja. Maar tegen wie hebben we het? Ja, dat is natuurlijk dat is de vraag. Ja, mooi. Dat is hoe we ze een beetje meer gaan betrekken. Mooi. Misschien af en toe een vraagje, een grapje. Of ze krijgen misschien, of interactie juist met wat wij naar hun toesmijten zou ik niet zeggen. Maar wel, ze krijgen misschien wel iets in handen. Mooi. En waar onderscheiden jullie je nog meer in? We doen sowieso een tweemansvoorstelling. Dus dat is hedendaags. Ik zie het niet meer zo heel vaak. Nee, klopt. Ja. En dat is sowieso al iets moois. Wij zijn 2 vrienden. Wij spelen ook 2 vrienden in 30 jaar evolutie. Zodat dus sowieso de chemie zit er al tussen ons in. Gaan jullie dan van afstand kijken naar die 30 jaar? Of word je dan ook 30 jaar, word je ook ouder? Wat gaat er gebeuren? Ja, wij beginnen in 1995. Ja. Nou, ik kom uit 1997. Dus ik zit er best wel dichtbij. We nemen iedereen mee van 1995 tot uiteraard dit jaar 2025. Ja. 30 jaar evolutie. Wij worden dan ook uiteraard ouder. Ik zal ergens in de 50 zijn als het stuk eindigt. Dus, dat is wel een uitdaging. Dat is een uitdaging. Mooi, ja. Ik kan bekend, nog niet met pensioen dan, maar wel, ik ben wel wat jaartjes ouder inderdaad. Ja, we zijn heel benieuwd, want je kijkt dan door de bril van een 50-jarige op het laatst, zeg maar. Heb je daarvan ook naar je ouders of naar bekenden moeten vragen hoe zij op die tijd terugkijken? Of hoe heb je dat gedaan? Nou ja, ik heb sowieso wel een beetje mijn ouders in de gaten gehouden. Ja. Het meeste wat ik van mijn jeugd kan herinneren, mijn ouders waren rond de 50. Mijn moeder dan in de 40. Ik kan daar wel het een en ander uithalen. Ja. Voornamelijk wat ik dan zie is, ze waren nog heel kwiek. Dus sowieso, ik hoef niet oud en bekrompen te spelen. Maar wel, ze kijken wel wat meer al terug naar het verleden, dat ze wat nostalgisch worden. Ik zal ook op het moment ook dan nostalgisch spelen van, goh, wat was het mooi. In 1995, wat hadden we toen allemaal nog? En nu, 30 jaar later, wat een evolutie. 30 jaar evolutie. Het is mooi om daar een keer bij stil te staan. Zijn er zelfs ook voor jou dingen die voor jou zelf
dat had wel mogen blijven? Of, oh ja, dat was er toen, dat was ik vergeten. Wat je tegen bent gekomen in de ontwikkeling hier naartoe, naar deze voorstelling. Ja, de videobanden. Ja. Ik ben opgegroeid uiteraard met videobanden, met de VHS-band. Daar heb ik vroeger heel vaak de Disney-films natuurlijk op mogen kijken. En dan weer terugspoelen en dan keken we nog een keertje. Tegenwoordig zijn het allemaal dvd's of Blu-rays of voornamelijk op online via Netflix, Disney+, Videoland, streamen. Ja, dat is... En je wordt overspoeld. Gewoon overstoeld door social media. Het is gewoon raar om dan te denken van, maar vroeger hadden we dit dus niet allemaal. Vroeger deden we het allemaal zelf. En dan werd het ook beperkt tot wat je ter je beschikking kreeg. Ja. Nu is veel meer ter beschikking. Er zijn veel meer indrukken, maar ook heel veel te verwerken voor kinderen. Ja, ik kan het nu al niet bevatten. Ik werk op een toneelvereniging uiteraard met jeugd. Ja. Die zitten allemaal met een telefoon in de hand. Ik had pas een telefoon, een mooie Nokia, die je open kon klappen. de openklappen. Toen ik in groep 8 zat, dat is echt al meer dan 10, 15 jaar geleden ondertussen. Het is echt niet te bevatten gewoon dat we zo'n grote evolutie al hebben meegemaakt. En dat we het gewoon niet meer uit ons leven kunnen denken. We zijn heel benieuwd. Wanneer is de voorstelling? De voorstelling is in november op 6 en 7 november. Ja. Om 8 uur in het AC Theater in Roermond. En mensen die willen komen kijken, waar kunnen ze kaartjes krijgen? Dat kunnen ze op de site van AC. Ja, mooi. En dan gaan naar de voorstelling. Hoe heet die voorstelling? 30 jaar evolutie. Alsjeblieft. Heel veel succes en dankjewel. Long COVID. Een paar jaar geleden moesten we erom grinniken. Bestond dat wel echt? Was het iets wat tussen de oren zat? Intussen weten we wel beter. Het is een fysieke aandoening en een hele complexe. En maar liefst 90.000 mensen in Nederland hebben ermee te maken. Vandaag is bij mij aangeschoven Miron Bakkes, moeder van Kelvin die long COVID heeft. Miron, hartelijk welkom. Dankjewel. Heel dapper dat je hier je verhaal wilde vertellen. We hadden natuurlijk graag Kelvin aan tafel gehad, maar dat is niet mogelijk. Nee, dat is zeker niet mogelijk. Maar het goede nieuws is, hij is vandaag jarig. Ja. Heeft hij een beetje een leuke verjaardag gehad? Ja, het is toch heel veel stilte en heel veel donker en heel veel rust. En af en toe een beetje komen praten en een beetje bezoek van zijn directe familie. En dat is eigenlijk alles wat kan. Want schets eens hoe zijn leven er nu uitziet. Hij heeft long COVID gekregen. Hoe ziet zijn leven er nu uit? Hij ligt in een verduisterd zorgappartement. Hij kan daglicht niet verdragen. Hij kan heel moeilijk met prikkels omgaan. Dus het is vooral heel veel licht in donker en stilte en af en toe wat sociaal contact met directe familie die voor hem zorgt. Dat is met name ik en daarnaast een stukje de rest van de familie waar ze kunnen. Ja, want ik begreep dat jullie met mondkapjes rondlopen en dat hij eigenlijk van het slaapbed naar het dagbed gaat en dan weer terug. Ja, met de rolstoel, dat kan hij niet zelf. Ja. Nee. En voor de rest heel veel donker en weinig prikkels. Hoe gaat het nu met hem? Het is heel erg wisselend. Wat wij vooral gemerkt hebben, long COVID is een hele grillige ziekte. Dus op het moment dat ik naar beneden ga, weet ik eigenlijk van tevoren nooit hoe is hij eraan toe. Er zijn dagen bij dat hij de 2 dagen van tevoren bijvoorbeeld net iets te veel gedaan heeft. En dan komt hij in een crash, zoals ze het noemen. Dat betekent dat als de klachten veel erger worden, dan kan ik dus binnenkomen en dan kan het zijn dat hij niet in staat is om te praten met mij. Dan kan hij alleen maar op ja en nee vragen, knikken ja en nee, als het lukt. En op die manier moet ik dan duidelijk krijgen wat hij van mij nodig heeft aan hulp. Ja. Nou is het zo, een paar jaar geleden was de situatie totaal anders. Kelvin was jong, energiek. Kun je dat beeld eens naar voren halen? Ja, Kelvin was in 2023 heel goed op weg. Had net een opleiding gehaald, zijn rijbewijs gehaald, zijn eerste auto gekocht, uitzicht op vast contract. Dus hij had eigenlijk gewoon alles richting zelfredzaamheid en zelfstandigheid was hij heel mooi op het bouwen. En het was een hele andere sterke gast, hè? Hij fitneste 6 dagen in de week. Ja, heel fanatiek. Ook heel fanatiek met gezondheid. Gezond eten, op tijd slapen, geen alcohol gebruiken. Dus hij was echt heel erg bezig met zijn gezondheid en heel sportief bezig altijd. Ja, en toch krijg je dan op een gegeven moment COVID loop je op, want iedereen denkt dat het voorbij is, maar dat blijft natuurlijk wel altijd bestaan. Ja. Maar wat niet zo bekend is, dat er ook nog steeds mensen echt bijna aan onderdoor gaan. Hoe is dat in zijn geval gegaan? Het bizarre is dan op dat moment, hij wordt dan voor de 2e keer besmet met corona. Hij is er zelf niet zo ziek van geweest op dat moment zelf, dus vrij mild, een paar dagen niet lekker.
Hij probeerde daarna weer te gaan werken en merkte van nee, ik voel me niet lekker, mijn concentratie is niet goed, mijn energie gaat niet omhoog. Hij heeft zich toen ziek moeten melden, dat ging allemaal niet. Hij werkte bij de politie. Ja, en hij merkte daarna heel snel van dingen zoals autorijden lukte niet meer, het trainen ging al helemaal niet meer, moest hij meteen mee stoppen. Had geen kracht meer, had geen energie meer. En zelfs begin dingen als traplopen, hij liep een trap op en af en hij was buiten adem. En dat voor een jongen die altijd zo sportief is geweest, dat klopt gewoon niet. En hoe lang heeft dat geduurd, dat proces van achteruit gaan? Dat is eigenlijk in de loop van de maanden geweest. Hij is toen in oktober ziek geworden en op een gegeven moment ook met heel veel vaagklachten. Iedere keer bij de huisarts, iedere keer geen duidelijkheid, door het ziekenhuis. Longarts, cardioloog geweest. Die hebben toen in januari een fietstest laten doen. Moest hij tot maximaal inzetten op de fietstest. Dat is voor zuurstof, hè? Te meten, Ja, dat doen ze toch? allerlei gegevens, halen ze ervan uit. Ja, voor het zuurstofverbruik en alles. Maar daarna is hij dus zo hard gekrijsd door die fietstest dat hij toen bedgebonden ziek is geraakt. En hij is eigenlijk vanaf dat moment niet meer uit bed gekomen. Dus vanaf februari 2024 ligt hij in bed. Mhm. En dat is eigenlijk hoe hij leeft nu. Ja. Ja. Nou zijn het is een hele ingewikkelde ziekte. Hè? Ik zei het al aan het begin, werden er vraagtekens bijgesteld. Ja. Tegenwoordig wordt gezien dat het een ziekte is met heel veel complexe factoren die zorgen voor ontregeling en beschadiging. En dat werkt ook nog op elkaar in, dat is heel moeilijk. Ja, het is een chronische multisysteemziekte, zeggen ze ook. Ja. Het grijpt overal in. Je hebt je daar noodgedwongen in moeten verdiepen, denk ik. Kun je kort uitleggen hoe die ziekte werkt? Dat is heel erg moeilijk uit te leggen. Het gaat over ongeveer 200 symptomen die per patiënt weer kunnen verschillen. In ernst, maar ook tijdens de loop van de ziekte kan het ook heel erg variëren. Wat bij Kelvin vooral heel duidelijk is de hersenmist. Dus dat hij heel veel moeite heeft met concentreren, vaak moeite heeft met woorden zoeken. Ook niet lang kan praten vaak, dat hij ook tijdens gesprekken vaak vastloopt. Maar ook het fysiek stuk verder. Hij heeft gewoon zo'n enorme uitputting in zijn lijf. En ze hebben gezegd van, het is ongeveer 5% van de energie die wij op een dag hebben, die hebben zij. En dat is echt gewoon heel erg weinig. Als je dan je ADL gedaan hebt met hulp, dan is die energie eigenlijk al op. Ja, maar er worden wel vergelijkingen gemaakt met als er Q-koorts is vastgesteld met de effecten daarvan. Ja. En zelfs met HIV en met AIDS. Omdat het immuunsysteem eigenlijk is aangetast en de weerstand laag is. En mensen echt vergelijkbare klachten hebben. 90.000 mensen in Nederland. En dan schat ik 65 miljoen mensen wereldwijd. Volgens een wetenschappelijk artikel wat ik terug kon vinden. Is er al zicht op een behandeling, al was het maar om het beheersbaar te maken? Nee, er zijn op dit moment helemaal geen behandelingen voor mensen met long-covid. Geen bewezen behandeling? Ja, gewoon helemaal geen behandelingen. Het enige wat op dit moment geprobeerd wordt, allemaal off-label, en dat is gewoon symptoombestrijding. Dus probeer de ergste symptomen wat te dempen. Dat is eigenlijk het enige wat er bestaat. Want ik begreep dat Kevin ook aan 2 van dat soort experimenten heeft meegedaan. Kelvin is ook proberen heeft ook met off-label medicaties en proberen om wat symptomen te dempen. En de ene medicatie reageert hij dan goed op, de andere medicatie kan er ook weer heel slecht op reageren. Dat is gewoon heel erg moeilijk. Het is gewoon uitproberen en kijken wat er gebeurt. Ja. Dus het geeft ook risico, want je kunt er ook van achteruit gaan verder. Ja. Dus het is een hele gevaarlijke, grillige ziekte eigenlijk. Ja. Ja. Nou wordt er tegenwoordig wel onderzoek naar gedaan. Er is een stichting Long COVID waar 5 universitair medisch centra aan gekoppeld zitten. Ja. En een aantal andere onderzoeksinstellingen. Wat doen die? Wat doen die? Die zijn vooral een biomedisch onderzoek. Ze gaan kijken wat de oorzaken zijn van de long COVID. Maar ook vooral kijken van wat zijn de oorzaken en hoe kunnen we mensen helpen om tot de behandelingen te komen. Want dat is gewoon nu het allerbelangrijkste. Omdat deze mensen gewoon totaal geen perspectief hebben. Zijn eigen situatie is niet ideaal. Hoe ziet Kelvin zelf naar de toekomst? Dat vindt hij heel erg moeilijk. Hij zegt zelf, ik zit in een soort van uitzichtloosheid. Er is geen perspectief op dit moment, er zijn geen behandelingen. Hij is nu al 2 jaar ziek en hoe lang dit gaat duren kan niemand hem zeggen. Wanneer de behandelingen komen kan ook niemand zeggen. Dat maakt het mentaal gewoon heel erg zwaar om dat te dragen. Want je zit in een situatie waar je niet weet van nee, komt daar een einde aan. En met hem al die duizenden anderen. Ja, het gaat niet alleen om behandelingen die er nog niet zijn, ook na 5 jaar na corona niet. Maar het gaat ook om het feit dat de financiering voor dingen, tegemoetkomingen voor zorgregelingen, dat moeilijk loopt, begreep ik. Ik denk, wat ik gemerkt heb, vooral dat er enorm gebrek aan kennis is bij heel veel instanties die zouden moeten helpen. En dat ze door het gebrek aan kennis de ziekte heel ernstig onderschatten. En dat daar ook niet hulpmiddelen op gang komen die de mensen eigenlijk heel hard nodig hebben. Want jij werkt in de zorg en je hebt je baan opgezegd om eigenlijk fulltime voor je zoon te zorgen. Ja, ik ben fulltime mantelzorger. Want er zijn geen plekken in Nederland die zorg bieden voor deze patiënten. Ja. Hebben jullie contact met andere mensen en met mensen die er omheen staan, lotgenoten? Daar horen we eigenlijk precies hetzelfde. Ja.
En hoe werkt dat dan? Hebben jullie dan online contact of Ja. komen jullie bij elkaar? Nee, ik heb online contact met een aantal ouders die in dezelfde situatie zitten, waarvan de kinderen of thuis woonden of weer thuis zijn komen wonen, omdat er gewoon nergens zorg voor ze is. En die is inderdaad ook gewoon gedwongen fulltime mantelzorger zijn geworden voor een kind weer. Hij is een actie gestart een tijdje geleden om geld bij elkaar te brengen. Om die onderzoeken eigenlijk vlot te trekken. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, Kelvin zag heel erg deze verjaardag op. Hij zegt, mijn leven staat al 2 jaar stil. Ik heb eigenlijk niet veel om te vieren. Ik zit in een situatie die compleet uitzichtloos is op dit moment. Zij vond dat heel erg moeilijk. Ze zat er echt tegenaan te hikken. En begin zei hij, ik wil daar graag een positieve draai aan geven. Ik wil iets kunnen betekenen voor anderen. Hij is ook een doelgroep die heel vaak vergeten wordt, zijn kinderen met ernstige long-covid. En ik vind het ook belangrijk om naar buiten te brengen dat ook kinderen en jongvolwassenen getroffen kunnen worden door deze ziekte. Zij heeft ons gevraagd om een crowdfundingsactie op te zetten voor Stichting Long-covid, zodat er meer geld komt voor onderzoek, maar ook een stukje voor bewustwording. Want heel veel mensen denken allemaal, het zijn die kwetsbare doelgroepen die vooral de pineut zijn, maar het zijn ook gewoon gezonde kinderen en jongeren die ook geraakt worden door deze ziekte. Ja, want in die coronacrisis werd eigenlijk gezegd, het zijn vooral de kwetsbaren, precies wat je zegt. Maar jongeren hoeven zich niet zo'n zorgen te maken. Maar dat blijkt dus in ieder geval nu niet het geval. Nee. Dat blijkt in de cijfers niet, want veel lotgenoten die ik tegenkom van mijn zoon zijn allemaal echte jongere mensen. Ja, we hopen natuurlijk dat die actie heel veel geld gaat ophalen. We zullen ook het linkje even vermelden bij de communicatie. Hoe ziet Kelvin de toekomst zelf? Want je hebt gezegd, het heeft weerslag op hoe hij zich voelt. Hij heeft blijkbaar ook al eens gesproken van, moet dit wel zo doorgaan? Is dit een leven wat ik wil voortzetten? Ik denk dat voor elke patiënt wel geldt die in zo'n situatie zit waar geen perspectief is. Van hoe lang is je draagkracht, hoe goed kun je het volhouden? Want als jij 24 uur per dag op bed ligt, waarvan je het grootste deel van de dag alleen ligt in het stilte en in het donker. Hij heeft gewoon daar die bovenop de gewone verduisterde ramen ook een keer zijn oogmasker en zijn koptelefoon op heeft. Omdat hij dan gewoon geen prikkels kan verdragen. En ook zelfs dagen dat hij gewoon zijn eten niet kan verteren. Dan denk je, dan moet je wel maar elke dag erheen zien te komen. Dat vraagt ontzettend veel van zijn draagkracht. En het vraagt natuurlijk veel van de mensen omheen, mensen zoals jij. Ja, mijn zoon is bedgebonden geraakt, ik ben in principe huisgebonden geraakt. Ik kan van huis weg op het moment dat er vervanging is. Want Kelvin heeft door de long-covid ook POTS bijvoorbeeld opgelopen. En dat betekent dat hij allergisch is voor de zwaartekracht, noemen ze het heel grappig. Ja, maar wat is het dan? POTS zorgt ervoor dat je bloed in de benen blijft staan. Dus op het moment dat hij rechtop gaat zitten of gaat staan, dan blijft zijn bloed in zijn been staan, krijgt zijn hersenzuurstoftekort en valt hij flauw binnen een paar minuten. Ja, kleine inspanningen zijn al te veel. Ja. Goed, nou in ieder geval bedankt voor dit interview. Tot besluit willen we graag luisteren naar wat Kelvin zelf te vertellen heeft. Hij heeft een boodschap voor ons opgenomen, omdat hij niet hier kon zijn, maar toch een bijdrage willen leveren. Opgenomen op zijn verjaardag. Ik wil zeggen, luister naar Kelvin. Ik ben Kelvin. Ik ben 23 jaar oud. En ik heb nu al 2 jaar lang ernstige long-covid. Voordat ik ziek werd, had ik een baan. Ik had een opleiding afgerond. Ik had net mijn eerste auto gekocht. Ik ging vaak naar concerten met mijn vriendin, vakanties toe. Ik was sportief. Ik ging vaak stukken wandelen, naar de sportschool, dat soort dingen. Na mijn tweede coronabesmetting is mijn gezondheid snel achteruit gegaan. Ben ik veel kwijtgeraakt. Ik kan veel niet meer. Ik ben nu al 1,5 jaar bedgebonden. Ik lig in een stille, donkere kamer meestal van de dag. Ik kan weinig licht verdragen, weinig geluid, weinig prikkels. Het is zwaar, het is heel eenzaam. Je bent afhankelijk van anderen voor zorg, voor alles. Er is ook geen behandeling voor long-covid momenteel. Er is geen perspectief dat het beter gaat worden. Het is uitzichtloos. Ik ben met behulp van mijn familie en vrienden een inzamelingsactie gestart voor mijn 23e verjaardag. Dat was 1 oktober. En het doel hiervan is om geld in te verzamelen voor Stichting Long-covid. Want Stichting Long-covid versnelt biomedisch onderzoek naar de oorzaken en behandeling van long-covid. Elke bijdrage helpt, groot of klein. Het zorgt voor perspectief voor mij en de vele anderen die ziek zijn, die ernstig ziek zijn. Dit was Midden-Limburg op zondag, weer vanuit de kampeerwinkel Roermond. We hebben 2 mooie verhalen aan jullie verteld en we willen graag alle mooie verhalen vertellen hier. Als jij nou iets te vertellen hebt of iets te melden hebt, meld het aan ons en wellicht zit je de volgende keer bij ons. En een klein tipje van de sluier voor volgende week. De nieuwe Wienkoningin werd dit weekend uitgeroepen. Wij nodigen ze uit en volgende week is ze erbij. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond.
Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.